De wie het eerst weer een protte bewolking, maar staan gewoon zo die zinnen terrein winnen. Bij mij in Haas hebben flink wat zinnen schon. Hier in Gautum werd van de middag eerst nog bewolkt. Wel mensen, we kunnen dus weer opmaken van een wie kan. Joen en vannacht valt het al je wat ta. Want we gaan joen opklarings. Vannacht ik opklarings. Letter vannacht bewolking en kans op een beetje rein. En de temperaturen zijn 5 of 6 graden. Op eiland zijn 9 graden. En de wind die komt uit het zuidwesten, maar in het zuiden. En die zal matig en vrij krachtig wijzen. Eerst nog wat meer westelijk. En dan morgen, dan wordt het alweer een roege dag. Een dag met, vooral in de middag, het ruimwetter. In de maand niet ik alles even wat, maar dan hebben we nog wel flinke droge perioden. De zonne komt er net aan te pas. De temperaturen 10 of 11 graden. En de wind uit zuid-zuidwest onhellend krachtig onthut, krijgt 6 zon. En het geldt vooral voor letter op het dag. In de jontijd ik nog altijd een hudde wind in het kustgebied. En in de jontijd een aantal buien met kans op tonger, hagel en mist zitten. In de nacht zal het ik net helemaal droog blijven en dan zetten we op naar de sneeuw. De sneeuw houdt ik al best aan 10 of 11 graden. Op sneeuw wilt zinnen, maar ik een aantal buien, misschien wel met kans op tonger en hagel en ik kans op wind zitten. En dan de wind uit het noordwesten naar het noorden bij en die is krachtig onthut, krijgt 6 zon. Een roege dag, maar bolde zinnen erbij. Manje, zo'n 9 graden, een aantal buien, maar ik zinnen. Tiese, liek het een droge dag te worden. Ik ben er nog positief voor. En maandag hebben we dus dan 11 graden en binnen de buien ik alweer weer om. Nou ja, in de vakantie. En we moeten morgen maar weer even in het waarsje.